belangrijker als Josep Guardiola vluchtelingen helpt. Laporte heeft een voorsprong, maar James gaat de snelheid. James duikt daar op, staat lekker op voor James en dan is de winnaar. Uit de spel. Uiteindelijk niet goed. Wordt het niet. Men die was al onderweg. Maar bleef. Dankwinsten lijkt me inderdaad niet heel verstandig. Ja, dat vind ik jammer. Dat vind ik jammer voor hemzelf. En dat vind ik ook jammer voor de tijd om te zeggen van nou, misschien moet ik me ergens anders maar gaan zoeken. Goed halen dan als je zo boos op hem bent na het missen van een Panenka op die manier. Hij staat op Sterling. Sterling. En bal, oké.